Wat een geluk heb ik met een man zoals jij. Ik ga nu al huilen. Maakt niet uit, maakt niet uit. Echt waar, jij bent het. Jij bent voor mij de ware. Het heeft een poosje geduurd, zoals je zelf heel goed weet, voordat ik me liet winnen. Nee, Rosanna heeft huilend bij mij op de stoep gezeten. Van, ja, wat moet ik nou met hem? Ik vind hem eigenlijk te klein. En ja, ik weet niet zo goed wat ik ermee moet. Kwam Rosanne, die kwam bij me en die zegt, ja, jij kent die familie een beetje en zo. En wat moet ik daar nou mee? Want ik twijfel oprecht. En toen heb ik haar nog de tip gegeven. Ik zeg, weet je, gewoon een keer erop afstappen en gewoon een keer gewoon weggaan met hem. En volgens mij, ik wil me niet te veel eer op de hals halen, maar was dat wel zo'n startmoment. Lieve Rosanne. Nog voor jij naar Israël ging, sloeg bij mij de vonk al over. Dat vuur voor jou is nooit uitgegaan. Jij betekent alles voor mij. Toen ik mijn hoofd en hart open durfde te stellen en het je gelukt was mij voor je te winnen, wist ik het zeker. Wat ben jij fantastisch. Ik zie ons nog zo zitten in de loods, bij de kikkervijver, in de auto of 's avonds laat bij een vuurtje in de tuin. Al die momenten en gesprekken die ervoor hebben gezorgd dat wij elkaar nu zo goed kennen. Ik hou zo enorm van je liefdevolle zorgzaamheid, je impulsiviteit, je correctheid, je baard, je ogen en je streven om te winnen met spelletjes en ga zo maar door. Jij bent mijn veilige plek, Wes, mijn thuis. Ik voel mij zo blij met jou in mijn buurt of wanneer ik weet dat je snel bij me terugkomt. Hi. Fantastisch. Echt heerlijk. Echt een prinsesje. Een koninginnetje, weet je. Ja? Goed genoeg? Ja. Rosanne, meisje van. De dag is aangebroken dat wij elkaar trouw beloven. Voor de rest van ons leven. Wat hebben we naar deze dag uitgekeken? We zijn hier op de bruiloft van onze lievelingstante. Verlaat onze ouders, kijk terug op onze opvoeding en op onze jeugd en op alles wat er is gebeurd en ga samen verder. Willem Hermanus Brandwijk, wat is hierop je antwoord? Ja. Johanna Klazine Corsianne Pater, en wat is hierop jouw antwoord? Ja. Ja.
Lieve Wessel en Roos. Hou van elkaar. Ja. En vul elkaar aan. En dat jullie elkaar niet moeten haten naar het spelletje spelen. Want graag... je moet tegen je verlies kunnen. Ik wil nog heel graag zolang spelletje... je elkaar maar niet verliest. Liefs van je tante. Oké. Okay. Roos, als je terugdenkt aan 13 juni 2023, dan wil ik dat je terugdenkt aan de beloftes die ik jou nu doe. Beloof jou dat ik meer van jou zal houden dan welk obstakel ook tussen ons in probeert te komen. Zoals wij ervaren hebben, bestaat het leven uit pieken en dalen. Momenten van rozengeur en maneschijn, maar ook van momenten die moeilijk en zwaar zijn. Bij deze beloof ik dat ik tijdens de pieken onze dankbaarheid aan God niet zal vergeten. Maar zeker in het dalen zal ik niet vergeten om samen met jou, onze trouwe God, om hulp te vragen. Alles wat het leven ons zal brengen, heeft Hij in zijn hand. Zeggen dat ik samen met jou de toekomst aan durf te gaan.